Welcome. This is the energy vibration lezing voor de Maagd, Sun, Moon en Rising Sign voor het derde kwartaal. Tweede kwartaal. Sorry, April, Mei en Juni. Oké, dames en heren. Zullen wij even kijken wat gebeurt er? This is for the month of April, May en Juni. Now, maak mensen, je overkomt je vijandschap. Whatever the issue and the situatie dat is gebeurd, there was some deceptiveness, deceptive spelen around jou. Sommige van jullie, het heeft mee te maken met mensen die proberen je uit te pakken. Dat soort of ding. Maar je hebt overkomen deze deceptiveness that was creëerd rond jou, rond je zaak, op de workfloor, in je privéleven, whatever the issue and the situatie is. Je komt hier bovenuit van some negative forces of situatie dat is gespeeld. Sommige van jullie krijgen een nieuwe auto. Ik zie sommige van jullie krijgen voor aan de baan en je krijgt een nieuwe auto. Het is iets wat je hebt altijd willen gaan rijden. Dat zie ik best wel uitkomen. Sommige van jullie gaat vooruit gaan. Je laat de deceptiveness van mensen en de issue en de situatie op de workfloor en je bent vooruit gaan. Als je bent op zoek naar een nieuwe baan, ik zie een nieuwe baan komt best wel binnen voor jullie. En ik zie deceptiveness voor de kreefpersoon is over. De rechter heeft deze persoon gepakt. Ik zie geheim come out. Als jullie vrouw, 50 jaar en ouder of zo. Geheim komt uit over een watermanweeskel of tweelingpersoon. Geheim over some deceptiveness dat is gespeeld met geld. Dus, however, this is gespeeld en wie heeft dit teken ze gedaan. Het komt best wel uit om de waarheid is boven water. Het is over geld dat was betalen om iets teken iemand te doen. Het tower moment. Deze tower moment heeft mee te maken met een scorpionnetje. Sommige van jullie mannen, deze persoon. There was some deceptiveness around deze persoon. Je kunt niet zien precies wat speelt rond deze kreefpersoon. Maar nu alles is boven water omdat de scorpion heeft aan jou verteld how het zit in elkaar en de leugens en deceptiveness. Ik zie het tower moment komt op deze persoon, oké? Ik zie dat sommige van jullie moeten best wel geld gaan terugbetalen. Vanwege er is, however, meneer heb je de geld genomen. Het was op een deceptive manier. Je moet best wel geld gaan terugbetalen. Ik zie geheim uit, come out over en watermanweeskel of tweelingvrouw. Dit kan een moederfiguur zijn, maar dit kan een tante of een hond of zo. En het is een issue en een situatie dat deze persoon heeft niet de waarheid verteld. En ik zie dat jullie vrouw gaat echt vertellen hoe het zit in elkaar. Nou, whatever this issue en de situatie is, het kan een rechtszaak, het is over. En sommige van jullie is blij dat het is over. En jij bent vooruit gaan. Je laat de deceptiveness. Je move forward. Je weet precies wat is gespeeld en wat is getransformeerd. En je gaat op een nieuwe richting. Je man of je vrouw of richting familielid. Omdat je hebt gezien de leugens en deceptiveness van wat is getranspired. Ik zie een offer. Een offer komt voor sommige van jullie een vergoeding voor some deceptiveness. And the scheiding is now behind us, whatever the issue is. And de mensen dat was, die zit om te werken met de scheiden. De scheiden is now behind us. Je krijgt een offer. And this is good. Sommige van jullie hebben een issue with a crave. A fish scrape of a scorpion nature, maar this come up as a crave of some deceptiveness taken. Een stenbok gedaan en ik zie dat deze crave is gepakt. De waarheid is boven water gekomen. Wat deze persoon heeft gedaan tegen de vrouw, oké? Dus we gaan even dieper gaan kijken. Dus ik zie deceptiveness.
Ik kreeg have informatie gestolen van een Stenbock. En de Stenbock is either je vrouw of een familielid of zo. En ik zie dat een home of iemand, dat is een waterman, weeskal of tweeling, heeft iets mee te maken of mensen in de macht, weet daarover. Maar however dit is gespeeld, ik zie dat een onderzoek komt en de waarheid komt even boven water. Ik zie dat sommige van jullie maken een beslissing over een weeskalpersoon. En deze weeskalman kan een vriend of een investigator of zo. Maar deze man is zoiets als, je hebt verdriet over een situatie. Je kent een familielid of een vader of een home. En je wil deze persoon achter jou verlaten, oké? En dat wordt in de maand van april. Jullie vrouw, ik zie jullie vrouw komen uit of een moeilijke relatie met een waterman, weeskal of tweeling. En zijn moeder of, ja, en zijn moeder. Whatever the issue and whatever that is gespeeld. Ik zie dat jullie vrouw besloten uit deze relatie te komen vanwege door deceptiveness that was creëerd. En je denkt, ja, het is goed. Ik vind het fijn. Ik ben blij dat ik krijg me scheiden. Nou, jullie twee kunnen samen met elkaar blijven vanwege dat, ja, ik heb genoeg van deze situatie. Dus whatever the issue is dat sommige van jullie vrouw vindt dat de moeder, je schoonmoeder of zo, spreekt niet de waarheid. Je schoonmoeder neemt altijd op voor haar kind of en voor je man. En je denkt, hey, weet je wat, sinds jullie zijn zo dik bij elkaar, toedeldoe, ik wil me scheiden. En ik vind dat jullie dames gaat gewoon direct vertellen de waarheid. Het is zoiets als je gaat even zeggen, luister, je bent altijd in onze relatie. We zijn oude mensen, we zijn volwassenen, we zijn verstandige mensen. Maar je zit altijd in een relatie. En ik zie dat, weet je wat het is? Ik zie dat je gaat gewoon, omdat het zit aan je over, je gaat gewoon het zeggen. Ik zie dat nou, je denkt, ja, wat kan ik nou schelen? Ik ga gewoon zeggen, die vrouw is niet eerlijk. Ik heb een situatie met je moeder, dat je moeder is een tweeling of een watermanmensen. En je gaat even dadelijk vertellen dat, hey, nee, whatever the issue is, ik ken een vriendin ook wat je realiseert. Nee, die persoon is niet goed bezig. En ik zie dat je spreekt gewoon en je vertelt precies wat er gebeurt. Je zegt, ja, je bent niet oprecht en eerlijk en zo vind ik het. Dus je laat het, weet je. En dat is maakmensen. Maakmensen is gewoon krachtig. Ze snijden door de BS dat er gebeurt. Nou, sommige van jullie, eind mei gaan in juli, ik zie samenwerken. Sommige van jullie willen terug bij Stiermaak Stenbock. Sommige van jullie realiseren dat de Stenbock is je tweelingziel. Je mist deze Stenbock en je wil communiceren met deze persoon om te zeggen, hey, ik wil best wel samen met jou. However dit gebeurt en however dit speelt, ik wil samen met jou. Oké, dus en het heeft mee te maken met jullie mannen. Mannen, whatever the issue is, deze persoon kan je kind moeder zijn en jullie mannen wil terug met deze persoon. Sommige van jullie, ik zie dat iemand is zwanger voor jou en jij denkt, nou, ik denk het niet. En het is echt niet je kind. Iemand probeert een fast one af te halen bij jou. Het is niet je kind, oké? Dus als iemand komt naar jou naartoe en zegt, ja, ik ben zwanger van, nee, het is niet je kind. Laat het, want een jonge persoon wil een fast one even afhalen. Deze persoon wil geld, maar deze persoon gaat naar je toe komen en zegt, ja, ik ben zwanger van jou. Is niet waar. Dus wees voorzichtig. Nou, ik zie een beetje verdriet met, je bent op zoek naar meerdere offers, meerdere mogelijkheid, meerdere zaken, meerdere offertes, meerdere work, maar
het is best wel moeilijk voor sommige van jullie. Man 50 jaar en ouder. Ik zie, het is meer moeilijker en moeilijker voor jou. En het is best om te proberen te starten voor jezelf. Heel veel verdriet. Je gaat even hoeveel sollicitatie doen. Heel veel verdriet. Dat zie ik, dat ik maak jullie even pissig. En ik denk dat je moet het laten. Even gaan op zoek naar iets wat je kan voor jezelf. Koop een wagen, ga even rijden, dat soort van ding. Nou, de waarheid komt uit over een crave en een deceptive situatie dat is gespeeld. However and whatever dat is gebeurd, ik zie dat sommige van jullie dat is in een situatie waar er was een feestje. Er was een feestje en ik zie dat iemand probeert je te pakken, oké? In jou even in een verkeerde positie te krijgen, oké? Some deceptiveness is gespeeld en je komt daarachter. En jij bent zoiets als echt waar mensen, jullie sport echt niet, snap je? Dus whatever the issue is het gebeurt bij een feestje of iemand probeert je uit te nodigen voor iets. Maar het is niet oprecht wat ze wil, oké? Het is zo, ze hebben je uitgenodigd voor leugens en deceptiveness. En het is zoiets dat ze wil je weghalen dat ze kunnen. En ze gaat, pas op, want je wordt uitgenodigd voor een feestje. Dus kennen huwelijks ook. Maar iemand wil je pakken in een verkeerde positie, oké? Dat betekent dat ze wel iets over je hoofd kan hangen. Dat, ja, weet je, seks of iets of het opgenomen zonder dat je het weet. Laat het los, oké? It is a positive alignment of energy voor April, Mei en Juni. Vanwege doordat als je bent op zoek naar een nieuwe auto, April, Mei is goed. Sommige van jullie vooruit gaan, je komt over een situatie, either with directe of deceptive wat met mensen in zaak. Ik ken je supervisor of het kan je boss, however this speelt, maar ik ken ook een familielid dat je hebt mee te maken of je schoonouders, oké? Maar je komt over deze deceptive situatie, dat is gespeeld, oké? Dan zie ik jou with the issue with de mogelijkheid dat daar is, sommige van jullie wordt vergoed als je bent getrouwd. Ik zie een scheiding. Alles is goed opgedeeld en dat is goed. Ik zie sommige van jullie gaat echt betaald de kinderen opzak geld. Ik zie dat direct hebben je gepakt om die geld moeten afgedragen. Dus dat soort van situatie, dat zie ik ook speelt. Dus realiseer dat. Ik zie dat sommige van jullie hebben balance en probeer even een situatie in balance om te brengen. Ik zie je maakt bezorgd over een situatie. Sommige van jullie is uitgenodigd, maar bij de feestje of waar je bent uitgenodigd, some deceptive situatie is gespeeld. En daar is iets wat ik ga jullie even waarschuwen, jonge dames. Iemand probeert je in een verkeerd position. En iemand gaat je uitnodigen en heeft een kamer in de kamer. En die gaat even je flim in je blote of zo. Dames, wees voorzichtig. Wees voorzichtig. Ik gebeurt met de dame, maar same-sex mannen. Ik zie dat iemand wil je naaien. En de persoon ga je verleiden naar een feestje. Je gaat iemand ontmoeten. En de persoon neem je naar huis of in de badkamer of whatever. Maar daar is een kamer en die gaat de informatie op gaan zetten. En dit kan in de vakantieperiode. Dus wees voorzichtig. En de mensen dat gaat even in het buitenland. Wees voorzichtig de mensen dat je ontmoet. Omdat ik zie heel veel
Mensen wordt, zoals het drugs wordt gegeven en misschien, en je wordt voor drugs op vakantie, maar ik zie eten, ik zie warme land, dus wees voorzichtig wat je doet in deze periode, oké? Uitslag is goed voor mensen die gaat afstuderen. Uitslag is goed, dat is best wel goed, oké? Positive energy. Zeer positive energy voor jullie maagdmensen voor de maand van april. This is the phoenix. The phoenix rise from the ashes. Dat zeggen wij in Engels. En dat betekent dat na moeilijkheden, na mensen hebben gespotten, gestoven, alles over jou. Je komt uit de deceptiveness. De leugens is nou beetje boven water gekomen. En door de nijheid van onderen, je bent gewoon veranderd. Je hebt, zoals says, je ging door de purificatie van vuur, oké? En geloof me, ik ben daardoor geweest. Woe, mensen zijn geestelijk niet bij, echt waar. En dan we have deze energie van de hyena. En ik zie dat sommige van jullie gaat deze energie gebruiken in de maand of mei. Vanwege doordat je zit iemand te beschermt. Een zielverwant, een tweelingvlam of je partner. En je zit deze persoon echt te beschermt van some deceptiveness dat je ziet aankomen. Dan in de maand van juni eindelijk bevrijd je van een issue, een situatie, deceptiveness met mensen, whatever the issue en de situatie dat is gespeeld. En je wordt bevrijd, maar nogmaals, whatever the issue is, de situatie is, jonge mensen, als je gaat op vakantie, even te veel is niet veel te drinken. Als je gaat echt drinken, zorg dat je bent in je appartement of je hotelkamer. Maar wees voorzichtig, omdat sommige van jullie wordt drugs gegeven. En mensen gaat, is niet goed. Oké, ik weet niet. Het komt op, het is voor iemand. Als je kinderen gaat op vakantie, alsjeblieft, zorg dat je blijft contact met die mensen. Want het klopt niet met jonge mensen. En het is zo, het is, je kind is afgestudeerd. Heel leuke cijfers, die is op vakantie gegaan. En als is een meisje die wordt verkracht, als is een jongen die wordt verkracht. Maar het is iemand die dating express, weet je. Vanwege, en is een haat. En het gebeurt bij je kind. Like je kind is net afgestudeerd van de hogeschool of de middelbare school. Nee, hogeschool of that sort of a thing. En die hebben een hoge score. Maar iemand, een kennis, vrienden, gaat dit doen. Dus wees voorzichtig. Hou je kinderen in de gaten. Ik ga weg. Deel deze video. Oké. En whatever the issue en de situatie. Als je bent een good mens. Oké. Als je bent eerlijk en oprecht. En this is what to say. De Phoenix. Kom voor eerlijke en oprechte mensen. Waar maakt niet uit wat de leugens en deceptiveness wat een ander creëert voor een ander. De waarheid komt altijd boven. En diegene dat is door de leugens en wordt gecrucified op de kruis komt een beetje boven en uit deceptive situatie. Dames en heren, ik ga het even zeggen namaste. Tot volgende keer. Geniet hiervan